Goeie. Elke die die kleien woe over de militaire oefeningen rondom in het hele land, die kregen na een paar dagen al geen antwoord meer. Ze waren terugkijken naar een voicemail. En de reden zou nevens de regionale omroep Drenthe wijzen dat het leur uit Friesland bellen, en hopelijk wie dat een goed soort, dat die hadden klachten in de Friese taal dienen. Ja, en dat kon dan net weer verstaan worden trots Famke wat ze inhield hien om elke die in die bellen uit te sorten. Dus naar de Friestalige klachten, daar waren net harken. Dat hoorde ik net, maar dat doet nog even net ter zake. Er waren blijkbaar een soort Friese klachten. Omdat wij een nuchter volkje binnen en het onzin vinden dat midden in de nacht iemand door het Sjerkhof militair innam worden moet, wil Stedelijk net meer in actie komen. En wat had het voor doel het Vleerveld in Drachten te veroveren? Ja, en ik weet best, ik mij het eigen op Oekraïne net meer zeggen dat het onzin is, maar het is het wel. Dat telefoonnummer op voicemail oorschakelen, dat komt net vanwege het Fries, maar omdat er zo'n soort klachten wieren. Want echt defensie, 100% van de Friesen kan echt wel zeggen dat jullie niet deugen. Maar de massaliteit die we net verwachten hier. Wij binnen om eens een vreemd volk. Best belutsen bij Oekraïne, maar we hadden brutsen geweerken al je wol tatoeëren litten. Kamerlid Romke de Jong van de anti-boerenpartij die wierlijk wel lulko die voicemail. Hij hier kreeg honderden vragen gesteld om minister Bruin Slot. Hij vreegt om nog meer taalbeleid van het regeer. Wonderlijk, want er is zat taalbeleid. En omdat wij als Friesen zelfs uw taal in stormbezitje te houden. Net de minister, maar wij doen er niks. Die eerste minister die moet nou aanst ik nog over de defensie voicemail te zetten. En ik hoop dat die Bruin Slot in haar reden van Friesland naweek, waarin ze denk ik de vragen van Romke beantwoordt, rigoureus afweeft met dat eeuwige gezeur. Zo net, dan houden die militairen wekelijks een oefening in Friesland. En dan mag er nooit meer in je Fries woord praat worden.